Goeiedag. Arnold Weurlagen, ik zie hier zo druk filmen. Is dat voor de televisie op Curaçao? Dat is onder andere voor de televisie van Curaçao. Wij zijn NOS TV. NOS TV is een internationale platform op het internet. Want wij zijn de mening toegedaan dat de Nederlandse media ons niet de kans geeft om datgene wat goed is en positief is uit te lichten en te belichten. En we zitten al 3 jaar op internet, op televisie in Nederland kabel en ook op Curaçao en Aruba. Waarbij we reportages maken over zaken die interessant zijn. Niet alleen maar voor de Curaçaoenaar, maar ook voor de Nederlander. Maar dat bedoel ik ook burgers van het Koninkrijk. Marokkanen, Turken enzovoort. Dan ga ik je nou de kans geven om duidelijk te maken wat er zo leuk is aan Curaçao. Wel, Curaçao is één. Mijn background is toerisme. Ik zal u vertellen wat Curaçao is. Ik heb gereisd door heel Europa en ik heb heel veel mooie zaken gezien. Nederland heeft ook heel veel mooie zaken. Eén dag, leuke dag in Nederland, kost je zeker 200, 250 euro als je lekker wil gaan eten in Scheveningen. Terwijl je, als je naar Curaçao gaat, dan heb je en 48 verschillende baaien en goede restaurants, niet één, meerdere. Bijna 50, 60 goede restaurants. Je hebt heel leuke mensen. Je hebt attracties zoals de Curaçao Aquarium. Dus je kan van alles en nog wat doen. En belangrijker nog, we hebben de mensen, gastvrije mensen, die samen met hun vrienden uit het buitenland het eiland willen laten verkennen en te genieten van wat wij hebben aan te bieden. Zal ik je eens wat zeggen? Ik ga proberen om de volgende week naartoe te gaan. Kijk eens, dat is fantastisch. Ik hoop dat ik met u kan meereizen, want dan kan ik u garanderen dat als u terug gaat, u heeft het nooit gedaan. Doordat wij jou daar hebben ontvangen, u gaat huilen omdat u Curaçao verlaat. En ik ken het wel een beetje. Is dat strandje Casabao nog steeds zo leuk? Allemaal, er zijn er alleen maar mooier geworden. De stranden zijn mooier en de ontwikkeling nu, vergeet dat niet, heeft flink geregend op Curaçao. Dus de ontwikkelingen nu is dat je kleine riviertjes hebt, heel groen. In Bandabao, bijvoorbeeld bij onze vrienden hier, Blueview Apartments. Dus de ontwikkeling van toerisme op Curaçao is niet alleen maar de grote hotels, maar het zijn nu de kleine speciale apartments die gerund worden door Curaçaoenaars die tijd hebben om te spenderen met hun vrienden die hier komen, zonder extra gewin, maar dat ze het goed hebben. En het is niet allemaal geld, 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 maar enjoy, enjoy en enjoy. Ik zal toch geen regen hebben volgende week dan? Dat zeker garandeerd. 365 zonnige dagen, zelfs wanneer het regent. En vrolijke mensen en al die verhalen over onveiligheid, onzin. Onzin en niet alleen maar vrolijke mensen. Er is altijd, zowel voor de vrouwelijke gedeelte van de mensen, zijn er mooie mannen, bruine mannen, zwarte mannen, zoals Koffie, black, strong en sterk. En dan voor de vrouwen en voor de mannen, leuke vrouwen, mooie vrouwen. En lekker dansen en lekker swingen, dat is Curaçao. Genieten. Even de tijd stilstaan. En dan, wanneer de tijd stilstaat, ga je genieten. Niet gehaast alles doen, maar elke seconde genieten van wat vakantie eigenlijk bedoeld te zijn. Dankjewel. Graag gedaan. We gaan het proberen weer op Curaçao. Oké. Hopelijk zonder regen, lekker windje en biertje. Oké. Hebben ze nog steeds die biertjes gebrouwen uit zeewater? Of niet? Nee, want Amstel Brouwerij die is niet meer, maar het wordt geïmporteerd nu vanuit Venezuela, vanuit Nederland. Dus alle biertjes zijn beschikbaar. Oké. Dankjewel. Dankjewel, proost. Oké, dankjewel. Alright, querido televidentes, en ano momento mira, directamente. Sí, graag gedaan hoor.